Deze week in Les Bourgeois een hele avond gerechten van Paul Bocuse bij Tout à fait in Maastricht en de nieuwe locatie van Jan Marees in Weert. De onlangs overleden Franse meesterchef Paul Bocuse werd geëerd in sterrenrestaurant Tout à fait in Maastricht. Zijn leerling Bart Ausums kookte een compleet menu à la Bocuse voor zijn gasten. Ja, zo'n hele avond Paul Bocuse, dat is voor jou toch een historisch moment, denk ik. Ja, dat zijn kippenvelmomentjes die ik heel graag herbeleef, als het ware. Ja, Bocuse is toch een hele grote inspirator, voor, niet alleen voor mij, maar denk voor alle koks heeft hij zoveel betekend voor het vak en voor ons. Dat ik het een heel mooi eerbetoon vind om dit vanavond zo te mogen doen. Met alleen maar Bocuse gerechten. Ja, alleen maar echte klassiekers. We hebben de soupe aux truffes ooit op de dag 1975 die we vanavond serveren. Een kip gegaard in een varkensblaas met truffel en morilles. Ja, echte klassieke gerechten van meneer Bocuse, die hij nu nog steeds maakt. Ja. Al 50 jaar, 3 Michelin-sterren en nog steeds al deze gerechten. Althans in zijn restaurant, maar hij zelf maakt niks meer. Nee, dat niet. Maar het gebeurt wel op de manier zoals hij dat wil en zo gebeurt het. Ja. En heb jij destijds, toen je bij hem werkte, 2 jaar lang, wanneer was dat ook alweer precies? 1994 en 1995. Ja. Toen heb je al die gerechten die je nu maakt ook met hem, of in ieder geval met zijn team, toen ook regelmatig gemaakt? Ja, alles wat we vanavond serveren zijn gerechten die we toen maakten en die ik daar zelf gemaakt heb. Ja. Dus in die zin weet je hoe het moet uiteraard. Uiteraard. Maar ook die technieken die ik daar toen destijds geleerd heb, die pas ik dagelijks toe in de keuken. Het is niet dat ik nu iets moet doen wat ik heel lang geleden heb gedaan, want eigenlijk al die kooktechnieken die zitten erin gebakken en die doe ik nu nog steeds. Dus hier staat zo'n beetje de Maastrichtse Bocuse, of overdrijf ik nou? Nou ja, ik voel me wel trots hoor. Ik voel me wel trots en ik was oprecht geschrokken toen ik het bericht hoorde dat hij was overleden, want het heeft me wel geraakt. Ja. En de mensen spreekt de formule aan, want een bomvolle zaak, dus dat thema, dat is wel wat. Absoluut, daar ben ik ook heel trots op. We hadden een bericht geplaatst van we gaan de grote meneer Bocuse, monsieur Paul eren en binnen een mum van tijd was het hele restaurant volzet. Ja. Dus de mensen beseffen het historische en ook wat hij betekend heeft voor de hele keuken, voor de gastronomie. Absoluut. Het is een grote held van me. Ja. Zeg, en die beroemde nouvelle cuisine, hè? Dus dat was allemaal minder zwaar en dit en dat. Dat spreekt misschien met name de vrouwen aan, hoewel tegenwoordig ook de mannen. En hoe nouvelle was dat dan? Inmiddels is het denk ik wel een klein beetje achterhaald, maar hij was wel een grote chef die alles in één keer op bord ging serveren. Vroeger was dat allemaal op schaal, groot, pompeus en hij ging toch wel gedetailleerd op bord de gerechtjes doorgeven. Ja, dat was al een verschil. Maar ook smaken of gerechten aan zich? Nou, zijn keuken is wel heel rijk hoor. Hij werkt veel met room en boter, maar toch anders. Toch anders. Ja. Toch anders, verfijnder, gedetailleerd, oog voor detail. En je hebt me eens verteld, het moest vooral smaak hebben, tot en met een simpele wortel toe. Ja, de huidige keuken, zoals je ziet, met allemaal kleine toefjes, takjes en dingetjes, dat was taboe. Dat mocht absoluut niet. We moesten ons focussen op de smaak, op de bereiding, op de techniek, de cuisson, dat moest top zijn, maar vooral de smaak. Dat was prioriteit nummer 1. Ik vind dat geen gek uitgangspunt eigenlijk. Is het ook niet. Ik denk dat er zijn vaak veel koks die te veel oog voor de presentatie hebben en vaak vergeten dat het ook heel lekker moet zijn. Ja, dan denk ik, kijk, de schilderijen horen op teef af, maar de smaak hoort hier. Zo is dat. Ja. Zeg, en die rotisserie waar je nu voor staat, dat is ook iets wat je daar geleerd hebt, toch? Ja, dat is eigenlijk een unieke manier van koken. Het wordt snoeiheet, het is 300 graden, een fazant, een patrijs, de wilde eend die je roostert aan het spit. Die wordt mooi krokant van buiten, alle sappen blijven bewaard.
Tijdens het braden doe ik hem met zijn eigen jus arroseren. En dan krijg je een cuisson, die kan je in geen reuner of in geen oven evenaren. Dat is echt top. En dit heb ik bij meneer Bocuse geleerd en had toen al heel snel in de gaten van als ik mijn droom ga verwezenlijken in eigen restaurant, is dit het eerste wat erin komt. Ja. En wat gaan de mensen vanavond allemaal eten? We beginnen met een terrine van ganzenlever, bereid in de terrine zoals hij dat doet met een gelei van gruwelsamina. We hebben rode mul belegd met allemaal krokante schupjes van aardappel, gesmoorde spinazie en boterjus. We serveren de klassieke soupe aux truffes. Ja. Wereldberoemd. Wereldberoemd. Die gaan we aan tafel openmaken. We hebben een beressenkip, gepocheerd in een varkensblaas. Die varkensblaas gaat helemaal opzwellen, die snijden we aan tafel open. Serveren met bospeentjes en peultjes. En je noemde hem Monsieur Paul, zo wilde hij genoemd worden? Iedere ochtend begonnen we om 8 uur en stond Monsieur Paul bij de ingang van de keuken, kreeg je een hand van hem. Bonjour Monsieur Paul, bonjour jeune homme. En dan begon de dag. Ja. Die hele Hollandais. Le Hollandais. Ja, dat was mijn naam in de keuken, Le Hollandais. Ja. En zegt het personeel tegen jou Monsieur Bart of dat niet? Nee, gewoon chef. Sterrenchef Jan Marees van restaurant Bretelli in Weert gaat verhuizen naar een nieuwe locatie, vlakbij het nieuwe gemeentehuis. Daar zal zijn restaurant simpelweg Marees gaan heten. Voor mij kwam het een beetje als een verrassing, maar voor jullie waarschijnlijk niet. Bretelli gaat verhuizen en dan ook een andere naam. Ja, voor ons is het helemaal geen verrassing. We zijn natuurlijk al enkele jaren mee bezig. Ons huurcontract het liep hier af en ja, we hebben toen een keuze gemaakt van gaan we hier verder of gaan we naar een nieuwe locatie. Dus we hebben gekozen voor een nieuwe locatie. We hebben ook op veel plaatsen gekeken en niet alleen in Weert, maar uiteindelijk zijn we toch in Weert uitgekomen. Ja, het had ook Roermond of Venlo kunnen zijn. Ja, of Maastricht of Eindhoven. Ja. Hoe lang zitten jullie nog hier? Als het goed is, tot het eind van het jaar. Okay, we proberen rond 1 december over te gaan. Ja, en Bretelli bestaat al heel lang? Heel lang, sinds 1999. Ja, dit is een hele ruime locatie met heel veel licht. Dus ik kan me voorstellen dat je daar heel veel mogelijkheden krijgt. Hoeveel zitplaatsen komen er hier en hoeveel waren er bij Bretelli? Nou, bij Bretelli hadden we ongeveer 40 zitplaatsen en hier gaan we naar de 60 toe. Ja. De keuken bij Bretelli is gekend, ook een Michelinster. Wordt het hier exact dezelfde keuken of een hele andere keuken? En weet Michelin al van je plannen? Nou, de keuken blijft hetzelfde. Ik zal hetzelfde blijven koken, maar we gaan wel een iets toegankelijker concept voeren. Michelin die hebben we uiteraard ingelegd en we zullen zien hoe dat afloopt. Ja. Maar wordt het nieuwe concept? Nou, we gaan 8 gerechtjes koud, lauw, warm doen. 8 gerechtjes warme gerechtjes. Ja. Dan zetten we nog een beetje mijn specialiteiten op de kaart. Lasagne, kreeft, ravioli, ostartruffel, zweesreek, ossa's. En dan doen we een uitgebreid 6-gangen menu met alles erop en eraan. Hetzelfde zoals we nu ook doen. Maar als ik het goed begrijp, wordt het nieuwe concept zo dat de klassiekers van Bretelli blijven. Ja. Maar dat er ook wat kleinere, hippe gerechtjes bij komen, zodat je ook voor degenen die minder honger hebben, dat die ook hier terecht kunnen. Ja, precies. Of even voor een snelle lunch, dat ze toch iets lekkers willen eten. Ja. En dat ze toch bij ons terecht kunnen. We krijgen dadelijk een mooi groot terras en we denken dat daar voor een goede aanvulling is. Ja. Terras, dat hadden jullie niet? Nee, dat hadden we niet, nee. Dus dat zal zeker wennen zijn en het zal ook wel, maar we willen dat wel echt veel toegankelijker maken, ja. En wijnen, want tegenwoordig is het ook wel hip om wat meer wijnen en open wijnen te hebben. Ja, dat gaan we ook zeker doen. We gaan echt wel, ik wil over een 15 witte, 15 rode wijnen open gaan serveren. Ja. Dus nu heb ik over 6 witte, 6 rode, zeg maar. Dus dat wil ik wel op zijn minimaal, zeg maar, verdubbelen. Ja.
Kun je zeggen dat jullie met die nieuwe start hier ja, toch ook meegaan met de moderne trends? Ja, zeker. Ik denk dat dat is natuurlijk de afgelopen jaren heel erg veranderd en zeker met een jaar of 20 geleden. Mensen gaan vaker uit eten, maar willen ook soms wat sneller en wat minder veel eten. Geen 6 gangen. We hoeven niet altijd 6 gangen. En hoe wordt het interieur, vraag ik aan de dame? Strak of warm of Parijs? Warm, een beetje koperkleurig. In combinatie met een hele mooie kleur groen. Ja, dat wordt nog vervolgd. Want ja, dat is... Eigen tijd. Jawel, echt wel eigen tijd. Waar we echt dan ook weer zeg maar 20 jaar mee... Maar niet te kil. Nee, absoluut niet. Mooi warm, warme kleuren, vooral bruin. Zo weinig mogelijk zwart. Want zwart vind ik te kil.